heb de sleutel van de kerk nog niet. Ik wil erheen, maar erin kan ik niet. Ik wil door nog wel eens even praten met God, maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. In de Melderse kerk, daar stond ineens een beeld van die witte verschijning, schrok de kuster zich als wild. Voor geen pro-ecclesia en net geen jubileum. Het beeld dat bleef de kuster niet jubileum te deem. Ik heb de sleutel van de kerk nog niet. Ik wil erheen, maar erin kan ik niet. Ik wil door nog wel eens even praten met God, maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. Straks giet de paus uit Rome die zaak nog controleren. Hij kunt de kerk en het beeld met een bezoek vereren. Maar de paus is en de pool. Wat zal den dadelijk balen als je bij de kerk wordt opgepakt als een illegale? De commotie om dat beeld wordt onderhand enorm. Straks giet het nog ontaarde in een tweede beeldenstorm. Door nou het dan de paus toch nog het laatste woord. En wordt het beeld met de bijersgroep heilig verkloord. Maar ik heb de sleutel van de kerk nog niet. Ik wil erheen, maar erin kan ik niet. Ik wil door nog wel eens even praten met God, maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. Maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot, want de deur zit op slot. Binnen.